Ik ga er geen lange speech van maken, want ik doe niet de opening, maar ik vraag onze burgemeester Willem Gradis naar boven, die, dat wordt bijna traditie geloof ik, dat ik hier in 2012 als burgemeester mocht beginnen. Ik sta overigens op een fantastisch podium, prachtig decor, en de organisatie die is vanaf het eerste jaar, dus nu 6 jaar geleden. Dus als u belangstelling hebt, meld u, want het is geweldig dat een dorp dit heeft. De organisatie is zo succesvol geweest, dat ze gisteren ook hebben gezorgd voor de eerste sneeuw. Veel plezier en alvast in een goede kerstsfeer om nu al te zeggen prettige kerstdagen. U weet wat ik bedoel, hè? Dus vuurwerk kan, maar wel allemaal een beetje verantwoord. Dan komt het helemaal goed. Dank u wel. Burgemeester, bedankt loten te kopen, want met de opbrengst van die loten worden dit soort dingen georganiseerd door jeugd- en jongerenwerk. Koop loodjes en we zien elkaar ongetwijfeld nog ergens op de vloer. En dan komen ze steeds doorwisselen. Ze maken die zonder doel en een eindeloos gevoel.
Als ik dit zo ziet, dan kan ik me niet meer herinneren dat ik ooit zo lelijk ben geweest, maar ik vond het fantastisch. Maar ik ben ook onder die geval. En die is gevallen op nummer 157. Nummer 157 nog in de zaal. En wij gaan gewoon doen 961. Alweer gefeliciteerd en veel plezier met de prijs. Op nummer 820. 820 in de zaal. En we zijn heel erg blij dat Ton bereid is geweest om dit te presenteren. Dus Ton, heel erg hartelijk bedankt en een gigantisch applaus voor Ton. Alle mensen die hier vandaag geweest zijn, of dat nou op het podium, achter de kramen of hier in de zaal zijn geweest, heel erg bedanken, want met jullie is het zo ontzettend leuk en zo ontzettend veel geworden. Dus ik wil jullie daar allemaal heel erg voor bedanken en allemaal applaus voor jezelf.
Thank you.